Gesloten horeca heeft ook gevolgen voor andere sectoren. Het is woensdag 9 december. Dit is Zeeland Nu. Oestersector ziet grootste afzetmarkt wegvallen. Lodewijk College pas volgend jaar weer open. En het werd hem afgeraden, maar hij deed het toch. Goedenavond. Dat de horeca nog wel even dicht blijft is niet alleen een ramp voor de sector zelf, maar ook voor de toeleveranciers. Zoals bijvoorbeeld de Zeeuwse oestersector. Het merendeel van de oesters gaat rond de feestdagen namelijk naar de horeca. Het kwam niet als een verrassing, maar toch komt de klap hard aan bij de horeca. Ze blijven voorlopig dicht. En dus ook tijdens de kerst. Een periode die vooral voor restaurants normaal gesproken lucratief is. Normaal gesproken zijn we natuurlijk al volop in de voorbereidingen bezig. Zitten we eigenlijk ook al vol gereserveerd. En ja, dan moet je denken dat we toch een 80 tot 100 gasten per kerstavond hebben. En dat geld komt dit jaar dus niet binnen. Nog meer dan andere jaren moet er dan maar worden ingezet op alternatieven tijdens de kerst, zoals thuismenu's. Ik merk wel dat de mensen tot gisteren vrij informatief erom vroegen. Dat ze toch even wilden afwachten wat het uiteindelijk ging worden. En ik verwacht dat er nu dat de bestellingen binnen gaan lopen. Ja. De klap is niet alleen hard voor cafés en restaurants, maar ook voor andere bedrijven. Zoals de leveranciers van schaal- en schelpdieren. De Oestervereniging doet een oproep aan mensen om deze maand thuis oesters te eten. Vooral voor die sector is Kerstmis heel belangrijk, omdat normaal gesproken 3/4 van de jaaromzet dan behaald wordt. We hebben twee pieken in het jaar en dat is de zomer uiteraard, vakantieperiode, start van het mosselseizoen. En de andere grote piek is de kerstperiode. De klap van de gedwongen sluiting zal dan ook door de hele keten van de schelpdiersector gevoeld worden. Misschien als je hierachter kijkt, dit is de primaire producent, de oesterkweker. Die ondervindt daar natuurlijk ook hinder van. Want als er minder vraag is, hoeft hij ook minder te vissen. Nou ja, minder omzet. Dus de sluiting van de horeca, en ik snap dat dat gezegd wordt van we gaan de horeca steunen, dat is super. Maar die keten daarvoor ondervindt net zoveel. En dat economische effect is eigenlijk nog veel groter. Dat zou een sneeuwbaleffect kunnen veroorzaken. Als horeca failliet gaan, dan voelen alle bedrijven die direct of indirect aan ze leveren de gevolgen daarvan. Kijk, wij bestaan al enige tijd. We zijn ooit gestart in 1880, dus we doen het al 140 jaar. En we zijn van oorsprong een oesterbedrijf. En er is al best wel veel gebeurd natuurlijk in die bijna 1,5 eeuw. En we hebben wel eens vaker zware tijden meegemaakt. Maar ik denk als we het over een aantal jaren, als we erop terug kunnen kijken en als dat allemaal weer kan. Als iedereen er dan nog is, dan deze toch ook wel een beetje met stip bovenaan staat. De verwachting is dat de Nederlandse horeca in ieder geval tot half januari gesloten blijft. De locatie van het Lodewijk College in Terneuzen, die vorige week werd gesloten, gaat pas na de kerstvakantie weer open. De school sloot de locatie aan de Zelderuslaan vanwege het oplopend aantal besmettingen in de school. In eerste instantie gold die sluiting tot vandaag, maar in de afgelopen dagen zijn er meer besmettingen bijgekomen en is er besloten de locatie voorlopig dicht te houden. De 1400 leerlingen krijgen nu online onderwijs. Na 4 weken van dalende cijfers is het aantal positieve besmettingen in Zeeland afgelopen week gestegen. De GGD noemt het een flinke tegenvaller. Hoewel het virus alle leeftijdsgroepen treft, raken Zeeuwen tussen de 50 en 59 jaar oud het vaakst besmet. In de afgelopen 24 uur is 1 overlijden gemeld, een inwoner van Hulst, en een Vlissinger is opgenomen in het ziekenhuis met corona. Bij Schravenpolder is vanmorgen een vrouw van 33 jaar om het leven gekomen. De vrouw uit de gemeente Borselen kwam rond 11 uur in botsing met een vrachtwagen. Ze overleed ter plaatse aan haar verwondingen. Over de oorzaak van het ongeval is nog niks bekend. Daar doet de politie nog onderzoek naar. Het wrakingsverzoek van de advocaat van de vrouwelijke verdachte in de Zeeuws-Vlaamse zedenzaak is afgewezen. Dat betekent dat de zittende rechters de zaak mogen afmaken. De wrakingskamer van de rechtbank in Middelburg oordeelde dat het wrakingsverzoek ongegrond is. De advocaat van de verdachte wraakte de rechters omdat ze volgens haar te weinig rekening hielden met de gezondheidsklachten van haar cliënt. De man die wordt verdacht van de moord op zijn buurvrouw in Oostkapelle blijft langer vastzitten. Dat heeft het gerechtshof in Den Bosch bepaald. De 57-jarige man zit sinds mei vorig jaar in hechtenis. Zijn advocaat vindt dat onnodig lang. Eerdere verzoeken tot vrijlating werden ook al afgewezen door de rechtbank in Middelburg.
De inhoudelijke behandeling van de rechtszaak begint eind januari. En de zusjes Jasmijn en Carlijn hebben een missie: mensen opvrolijken in deze coronatijd. En daarom beschilderen ze stenen die ze vervolgens laten rondzwerven op straat. En op paaltjes, op bankjes, in boompjes waar je ze goed kan zien. In de hoop dat de stenen worden gevonden en verder worden verspreid. Maar helaas gebeurt dat niet altijd. Soms wel en soms ook niet. Maar dat houdt de meiden niet tegen. Hun moeder hoopt dan ook dat er meer mensen aan de actie mee gaan doen. Door eigenlijk iedereen een beetje vrolijker wordt. Ik bedoel, je kan heel vrolijk worden als je zo'n leuke steen vindt. Schat zoeken klinkt als een jongensdroom. Maar voor Johan Elzinga is het zijn werk. En hij wil met de verkoop van detectoren en via workshops anderen ook enthousiast maken voor zijn passie. Het kan bijna niet missen, mijn allermooiste vondst die ik tot nu toe heb gedaan. Het gaat hier om een Carolingische sleutel uit de late 8e, begin 9e eeuw. Wat het zo speciaal maakt is dat dit eigenlijk het sieraad van een vrouw van een viking was. We gingen vroeger als kleine jongens graag het land op. En gingen zoeken naar kleipijpjes en pijpenkopjes. Tot op een goede dag natuurlijk het eerste muntje werd gevonden. Een paar jaar daarna is eigenlijk de eerste detector aangeschaft. En zijn we samen het land opgegaan. En eigenlijk is dat het echte begin geweest van de bijna verslaving te noemen. Omschrijf dat schatgraversvirus eens. Wat is dat? Het is eigenlijk een bepaalde drang naar iets wat je niet weet of wat je niet kent. Dat je daarna gaat zoeken, dat je dat gaat opgraven en dat je dan gaandeweg gaat leren wat voor waardevolle dingen er eigenlijk allemaal in de grond verstopt liggen. Als je een paar keer op het land hebt gezocht en aan de hand daarvan ga je dus ook kijken op kaarten van wat heeft hier vroeger gestaan. En zo leer je de geschiedenis van je eigen omgeving en dat vind ik natuurlijk eigenlijk nog wel het allermooiste. Wat zijn nou je ambities met Luctor et Detector uiteindelijk? Nou, de grootste ambities zitten hem toch wel in het gaan organiseren van trips naar het buitenland. Met name Engeland, want dat is toch wel nog steeds het walhalla van de metaalzoekers. En we zijn druk bezig met het opzetten van schoolprojecten, ook voor het behoud van onze erfgoed. Nou, dan hebben we misschien nog geluk ook. Nou, hier hebben we weer een stukje metaal wat uit de grond gehaald is. En in dit geval hebben ze een mooi treklipje voor me achtergelaten. En die pot met goud, Johan, is dat nog een droom? Ja, dat valt ook nog steeds. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat dat natuurlijk niet leuk zou zijn als je dat zou vinden. Tuurlijk zal het wel een enorme mooie droom zijn die uitkomt. Toen Lindert Moerdijk het plan aan zijn familie presenteerde om een volautomatische uienfabriek te bouwen, werd dat niet direct goed ontvangen. De familie vond de investering van 20 miljoen euro nou niet bepaald verstandig. Maar de fabriek is er toch gekomen en sinds een paar weken rollen de uien daar over de band. Dagen van 's morgens vroeg tot 's avonds laat zijn op dit moment de normaalste zaak van de wereld voor verkoopdirecteur Lindert Moerdijk. Zijn gloednieuwe uienfabriek met een handjevol mensen achter de knoppen draait op volle toeren. Wat we hier nu doen is in plaats van uien met de hand uitzoeken, doen we het volledig automatisch. Nou, hier zie je dus de uien die onderdoor de camera komen. We hebben 16 van deze lijnen. Nou, wat gebeurt er nou eigenlijk? Iedere ui, daar maken we 6 foto's van. En die 6 foto's samen, die wordt beoordeeld en dan zeggen we oké, als ik deze 6 foto's zie, dan zeg ik die ui is goed of die ui is slecht. Tot een paar weken geleden ging dat heel anders. Want naast de nieuwe fabriek staat ook nog de oude verwerkingsfabriek. Hier in de oude fabriek draait alles door zoals vroeger. Met heel wat meer mensen van begin tot het eindproces. Hier werken namelijk 35 mensen. Nou, deze fabriek is voor ons gewoon van levensbelang. Zonder deze fabriek hadden we bijvoorbeeld nooit een nieuwe fabriek kunnen bouwen. Dus ja, dit moet je echt koesteren. Zou het kunnen zijn dat in de toekomst deze mensen allemaal vervangen worden door machines? Nee, je hebt toch altijd, ook voor je certificeringen moet je je controles doen. En de volumes worden al dusdanig dat je daar al heel veel mensen op nodig hebt. Daarnaast, heel veel mensen die hier werken, die werken hier al meer dan 15 jaar. Dus iedereen is heel loyaal, dus wij gaan die mensen ook niet op straat zetten. Toen hij bij zijn familie aankwam met het idee om 20 miljoen euro te investeren in de nieuwe fabriek,
kreeg hij het volgende antwoord. De oudere generatie heeft ook 1,5 jaar tegen me gezegd: je hebt helemaal je verstand niet als je met zulke bedragen aankomt. Wij zijn bescheiden, wij gaan niet zulke stappen zetten. Maar op het moment dat je het uitwerkt, zeg maar, in een model, je laat het controleren door 1 man, door 2 man, door 3 man, door 4 man. En die zeggen eigenlijk allemaal van ja, dit is heel goed te doen. Ja, dan op een duur, dan ging de familie ook mee om en dan heb je gewoon een super gaaf project. De nieuwe fabriek zorgt voor een nieuwe stap in de uienverwerking. Normaal worden de uien met tientallen tegelijk gecontroleerd. Hier doet de computer dat per stuk. De sorteerder die herkent dan die uien. En vervolgens kunnen wij dan programmeren welke soort uien we bij elkaar in een bakje willen. Dus ja, dan kun je op een duur eigenlijk de kwaliteit gaan programmeren. En dat is belangrijk omdat veruit de meeste uien geëxporteerd worden. En er zijn landen zoals Brazilië die willen dat er niks aan uien mankeert. Als je een cirkel rond MSP zou zetten van 25 kilometer, dan vang je zeg maar minimaal 20 uienbedrijven. Dus het is enorm concurrentiegevoelig. Dus je moet ook wat gaan bedenken om het verschil te maken, want anders dan zijn er 10 anderen voor je. Hier vliegen de heftrucks je nog om de oren, maar in de nieuwe fabriek zijn die verleden tijd. Van begin tot het eind gaat de ui over verschillende banden. En die zijn allemaal te bedienen met 1 druk op de knop. Dus heel simpel, ik kan het voordoen. Ik kan bijvoorbeeld machine 4, die kan ik nu uitzetten. Dan zie je dat machine 4 nu stopt. Alles waar een elektrisch draad aan zit, kunnen wij aansturen op een tablet of een telefoon. Schuilt daar dan ook niet een beetje het gevaar in dat je als je thuis bent er ook op gaat zitten kijken? Ja, dat kan ik helaas niet laten. Maar ik doe het minder en minder. Maar natuurlijk, zeker in het begin, als je thuis bent, denk je van, zou het goed gaan? En dan, dan ga je toch af en toe even meegluren. En dan kun je altijd even een appje doen, want ik zie dit of ik zie dat. De lange dagen zitten er voorlopig nog niet op. Hier en daar zit nog een storing in de software. En pas als alle kinderziektes eruit zijn, gaat hij met een gerust hart slapen. Vandaag laat zich het beste samenvatten als koud, druilerig, maar vooral grijs. De temperatuur kwam niet verder dan 4 graden. Morgen wordt wel wat beter, qua kleur dan toch, want in de middag zijn er zonnige perioden. En met 5 graden wordt het wel geteld 1 graad warmer dan vandaag. Dus pak die zonnebrand er maar alvast bij. Gaan wij ondertussen in de keuken kijken van Emmy de Kraker. En die gooit de restjes niet weg, maar verwerkt ze in de soep. En dat is wat wij noemen roersoep. Dit is een gerecht wat wij thuis altijd aten. Mijn moeder maakte dat, mijn oma maakte dat al. Ik weet dat mijn dochters het inmiddels ook doen. Het valt altijd anders uit, maar wij vinden het zelf altijd heel erg lekker. Ja, eet smakelijk. Nu kunt u nog kijken naar het uitgebreide weerbericht. Fijne avond voor nu en tot morgen.